Bent u blij met het rapport? Ja, het is volgens mij een uitstekend rapport. Het is ook goed dat de heer Hoekstra en de andere commissieleden eens goed hebben gekeken naar dit onderwerp. Want zeker gezien we aan de vooravond staan van een discussie over hoe gaat de regionale omroep zich ontwikkelen, is het ook belangrijk om te kijken hoe in ieder geval aandacht voor de Friese taal en cultuur daarin goed wordt gewaarborgd. Vindt u het niet lastig, zo'n advies? Want hij schrijft van, er moet veel radio en televisie in het Fries blijven. Het moet breed zijn, het moet gevarieerd zijn. Dus daar kunt u niet al te veel op bezuinigen. Ja, dat is weer wat anders. Hè? De vraag is of je niet kunt bezuinigen en een goed aanbod kunt behouden. Volgens mij hoeven die dingen elkaar niet onmiddellijk te bijten. Hoe wilt u dit gaan aanpakken? Hoe wilt u dat goede aanbod gaan borgen? Want daar heeft u nu een helder advies over gekregen. Nou, ik ben het eens met het advies wat zegt het is goed om in ieder geval de aandacht voor de Friese taal en de cultuur te borgen. Ook omdat het onze tweede rijkstaal is en ik ben het daar voor de volle 100% mee eens. Ligt het dan niet voor de hand om Omroep Friesland buiten die integratieoperatie te houden? Want dan moet Hilversum gaan meepraten, wordt het misschien alleen maar ingewikkelder van. Ja, of misschien wel veel mooier en veel rijker. Want door ook wat samen te werken kun je misschien geld besparen. En in ieder geval zorgen ervoor dat het geld wat je dan hebt, dat het ook echt naar goede programma's toe gaat. En wat mij het meest belangrijk lijkt, of wat mij het meest raakt, is dat het uiteindelijk gaat om de kijker en de luisteraar die centraal staat. Hoe zorgen we voor goede programma's met daarin veel aandacht voor de Friese taal en cultuur? Dat is me echt een lief ding waard. En hoe dat vervolgens wordt georganiseerd, ook aan de achterkant, dat is een tweede. En dan zie ik ook dat er best wel wat mogelijkheden zijn om het wat efficiënter te doen. Kunnen we ook een apart artikel verwachten in de nieuwe mediawet voor Friese radio en televisie? Dat staat in het advies van de commissie Hoekstra. Nou, ook nu is het zo dat in de wet en regelgeving er al aandacht is voor de Friese taal en cultuur. Dus ik kan me heel erg goed voorstellen dat dat bij de nieuwe wet ook weer zo is. Ziet u ook een rol voor de provincie Friesland? Want die volgen dit dossier ook op de voet. Nou, die is er nu ook al. Hè? En ook nu al is het zo dat de provincie ook eigen middelen steekt in de programmering op het gebied van de Friese taal en de cultuur. En dat hoeft wat mij betreft in de toekomst niet te veranderen. Er gaat al het een en ander veranderen als het gaat om de integratie. Ook om een deel van de budgetten die niet meer via de provincie, maar via het landelijk gaan lopen. Dat maakt samenwerking ook tussen regionale omroepen en tussen de regionale omroep en de landelijke omroep ook makkelijker. Daar is volgens mij echt nog wel wat winst te behalen. En daar kan ook de kijkers een voordeel mee doen. Dus dat gaat er wel veranderen. Maar dat ook de provincie met zijn eigen beleid belangrijk blijft, dat staat buiten kijf. Wilt u de provincie Friesland ook oproepen om ook in de toekomst een bijdrage te leveren, een financiële bijdrage? Zou dat het gemakkelijker maken om een goede oplossing te vinden? Nou, ook nu al is het zo dat de provincie Friesland vanuit zijn eigen middelen, waar de provinciale staten over beslist, al die keuze maakt. Nou, dat kan heel erg goed in de toekomst ook zo blijven. Maar dat is uiteraard een keuze van provinciale staten. Ook dat is een democratisch orgaan. Dus ik ga niet voorschrijven van de provincie zou dit of zou dat. Maar ik zou het heel erg goed vinden als daar binnen provinciale staten steeds scherp naar wordt gekeken en een goed debat over plaatsvindt. Ja, want de gedeputeerde commissaris van de Koningin zijn bij u op bezoek geweest. Dat was geloof ik niet een heel erg vruchtbaar gesprek. Oh, ik vond dat een uitermate vruchtbaar gesprek. We hebben heel erg goed gesproken over wat belangrijk is, namelijk de programma's. De programma's die veel aandacht besteden aan Friese taal en cultuur. Wat ook herkenbaar is voor de kijker en de luisteraar. Maar dat als je dat wil doen, dat we tegelijkertijd ook willen kijken hoe er hier en daar wat meer samenwerking gevonden kan worden. En volgens mij kunnen die twee prima hand in hand. Dus met andere, u heeft een motie van de heer Heerma, heeft u voorbij zien komen in de Tweede Zeker. Kamer met een hele grote meerderheid aangenomen. Nu het rapport Hoekstra, dus dat zijn toch al twee aanwijzingen dat u iets moet regelen voor radio en televisie in het Fries. Ja, maar dat is nu ook al zo. En ik heb al aangegeven dat dat wat mij betreft niet hoeft te veranderen. Daar moet ook in de toekomst voldoende aandacht blijven voor de Friese taal en cultuur. Wanneer kunnen we een concreet voorstel verwachten hoe u dit gaat regelen?
Nou, we hebben aangegeven dat wij deze zomer beginnen met een toekomstverkenning voor een aantal opgaves die we hebben als het gaat om media. Voor een deel is dat de Nederlandse publieke omroep, maar voor een klein deel gaat dat ook over de regionale omroepvoorzieningen. En dat gaat dan lopen en dan hoop ik aan het einde van dit jaar of in begin 2014 daar de resultaten van te kunnen zien.